niet gekregen. Geweest kinderen. Hier honger. Ja, die wil ik door. Daar is het tenminste nog gratis. Bij de bommer, dan moest ze voor alles betalen. Als ze met een koor gaan repeteren, moest ze betalen, joh. En met een vergadering moest ze ook betalen. Of als ze een geluidsinstallatie geboekt, dan moest ze ook betalen. Ja. En als ze moest pinkelen, moest ze dit hier zijn bestellen. Ja, dat is moest ze ook betalen. Oh, dit is verschrikkelijk, hè, want die heb je gewoon echt die 6 kamers hier heb je pik, hoor. Ja, joh, ja. Ik kan er nog meer vergaderen. Dames, je komt hier toch wel zeker vergeten eten en heel even te kletsen, hè? Oh ja. Want we hebben op een buurdavond voor een wagenpot hebben gewonnen. Ferraris van 5 euro. Oh joh, die weet ik zo. Dus ik ga hier in de Barbie-blok. En doe we al. Doe ik maar frikkeltje. Ja. En maar even, daar is wat frietjes voor. Ja, ik heb veel te sappen, hè. Oh ja, dat moet je niet. Ah, nee, een frikandel, ik heb frietjes en mayonaise. Zo, dames, maar had ik echt maar 5 euro genomen? Ja, dat is niet. Hij verdammt nog een 1 voor. Ik zit er even hier neer, hè, want dat is toch nog het heet, hè? Want dan wil ik toch nog het vroegen, dames. Je weet nog een veel over het dorp, hè? Van wie is al die schone rode auto die er altijd aan die blokken steekt? Oh, dat is een dove stevens. Ja, dat is toch dagen, man. Maar wat doet hij door hem zo druk? Ik heb gehoord dat hij een manager van alles is van Jong Nederland. Ja, dit doet al bijna alles. En dat al meer dan 50 jaar. Ja, en als zijn vrouw Lies van Beetje Witsenwal, die hebben hier gewoond daar. Wat zo zit ze? Hoe de vriendband steekt. Nee, hier is kast door. Steek een kruisbeuk kneden. Ja, en als die hem even nog hebben, dan moet hij hem met een smoesje, moet hij hem ten hoes toe lokken. Oh ja, maar dan zal dit toch ook mijn hand wel een medaille hebben gekregen van koningin Beatrix of niet? Nou, volgens mij niet. Of wel, El? Nee, daar heb ik nog niks van gehoord. Maar misschien dat de koningin nog zo'n stuk van de koning zelf kan missen. Oh ja, dat is een goeie. Ja, maar vind je dat ook zo schoon dat onze burgemeester, mevrouw Dassen, dat hij de vogel af heeft? Sinds de waarheid in de vogel af? Nee, El, dit bedoelt natuurlijk dat hij de koning is geworden met een sheet. En dan geeft hij die allemaal zeker in een stroesvogeluniform met een optocht mee in een eigen lemboy. Nee, Harry, die wil een chatterie. Die kreeg een ganse nu pakken. Ja, want die hebben zelfs een commissie in het leven geroepen voor nieuwe uniformen. En de modeman, de Hem van Hermans, die trekt die kern op. Ja, maar dat is toch gar niet zo moeilijk, hè? Pak een paar beetjes die goed kennen naaien en zulke schoon uniform. Nee, Harry. Zo makkelijk is dat niet. Want ik bemeester, ik kan dat wel weten, joh. Nee, je moet eerst gaan kijken welk soort uniform dat ze wil zijn. Dan kon ze voor een historisch uniform. Of misschien wel een militair uniform. Ja, dat zit een ganz andere richting natuurlijk. Of misschien pakken die wel een fantasieuniform. Maar dan denk ik best dat het een fantasieuniform moet werden. Wieso? Heb je ooit niet gezegd? Nee, want allemaal die fantasierike mensen met die chatterie. Oh ja, dat is een leuke, joh. Dat is een leuke, kijk je. Ja. En dat is een ring voor een chance. Onze rooi. En dan zeg je een marsman ook. En dan Otto natuurlijk. Ja, Otto, joh. Dames. Doe ze het wel goed, hè? Maar wat hebben we toch een schitterend werk hier op het terras, hè? Ik
geloof niet dat we een strenge winter krijgen. We hebben nog geen vorst gehad. Nee, die carnavalsvrij, daar had ik geen vorst. Of het stond er meer van, El, heeft niks gezegd. Ja, maar zo hoor je eens, hè? Die doen dit jaar met een wisselende vorst. Wisselende vorst, wie moet ik me dat voorstellen? Een part-time vorst. Een freelance vorst. Of een af-en-toe vorst. Of niet zo op de vorst. Dames. Maar nu moest je dames, hè? Die schoenen allemaal secreet en alles, hè? Waarom zit je eigenlijk niet in die kantine van Beesel en Revue? Hoezo, Harry? Is het ook kinderen van de buurt? Nee, El. Dat bedoelt natuurlijk dat hij zo schoen en groot is geworden. Oh, jongen, ik heb gehuurd dat er wel 5 televisies tegen de muur aan hangen. 5? Ja, Beesel die doen lekker leuk, hè? Ze zijn nu zelf de grootste afnemer van hun eigen zendmast. En voor die weer dan een volgend jaar hoofdsponsor. En met die 3 voetbalvelden kriegen ze de grasvezel. Oh, grasvezel! Dames. Je weet nog een voor, hè? Maar Beesel en Roka, zijn die nu gefuseerd of niet? Nou, volgens mij weten ze dat zelf nog niet eens. Maar dat openingsvies, hè, wat die eigenlijk hoor, die grote tent die ze er neer hebben, dat is gewoon wie een voetbalveld, die joekel. Nou, en dat Duitse oven, dat was wel een schoene oventje. En dat bestuur, hè? Allemaal hetzelfde uit de blues gaan. Oh ja. Groen wit. Mensen, volgens mij waren dat die eitafellaagjes van die eikantine. Die heb ik zelf nog eens gemeten in de opening van die eikantine. Ik zoekte met mijn zigzag op een rugby anderen genauwen. Kijk de dag. Ja. En moest kriegen ze een burgerbaan. Nou ja, de subsidie hebben ze wel binnen aan de vergunning. Maar volgens mij is de provincie gaat moeilijk doen. Ja, maar wat er nu steekt, hè, daar hebben ze ook veel voor moeten vergaderen en heel veel moeten vechten, hè. Ja, dat zeker. Ja, en die van Revue hebben die eerste competitiewedstrijd reclame. Kreeg die al gelijk een patatje van Beesel, hè. En die volgens mij dat die schone kantine met. Zien die ook gewoon zaken bij de gemeente. Kregen die ineens 450.000 euro. En de hele gemeente wordt maar 1 vergadering van nodig, hè. Ja, dat was gewoon een hamerstuk. Zo talig, jongen. Dat is een shine staat. Ja, goed, krabben door de vakantie, nu wil het beugen, hè? Maar dat is toch hier ook zomers op een markt? Nee, El. Dat is het zuide boelen. Dat is een merk. Dames, dat was wel bijna nog niet doorgegaan, hè. Wieso? Ja, driefzaltje, hè. Het had s'nachts zo hel geregend, hè. Alle 10 banen weggespeeld. Zeg maar, die waren toterlos. Dat is nu net het schone van Beesel, hè. 1 telefoontje, hup, 150 man met schub en bezem. En om 2 uur waren de banen weer fix en vet. Ja, dat zeg ik van de steunende leden zijn dat. Oh, die hebben niet gewoon los. Ja, dat zaten die ook altijd. Maar die van, af en toe ging het echt door. Die brokkenbloed. Die vliezentrokken die overlaken. Die heupenbrekers zeggen ik hier toe. Robbie van Rotterdam, ja. Die had de hit zingen een vervanger aangenomen. Ik hoor. Dit is het hit. Ja. Het is toch niet de Maurice van Krins, hè? Ja, dat deed het wel goed. Heb ik me niet zo bespreken. En dat is die vader. Maar dat hoeft ook niet, want die van Rutte, die spreekt
Maar als er even recht van spreken heet, dan is het ons harmonie of niet. Want die is in Limburg kampioen geworden. Oh, ja, dat is waar, dat is waar. Maar luister, als ze aanezer is, hè, moet het wel zelf naar de tuinboel los gaan brengen. Ja, dat is gelegen nou, joh. Ik moet die krabben niet ook sponsoren. Met een handplaat in zijn fietsentas geduwd. Kan zo weer een winkel de tuinboel losgekratst. Steek daar haar in van mijn hechtenweg toe. Schwitten die pien op de fiets en al in die papier. Ik moet het wel. Daar heb ik wel aan de zaak gepakt. Ik zorg het. Ja, daar hebben ze dus bekend met die vereniging die in Beesel, hè? Ja, geef mij naar het gemeenkoer. Zes minuten best. Zes minuten bestuur het gemeenkoer. Hai, zo erg is het ook voor mij nou. Nee, ik bedoel gewoon, het is best wel knap dat de dirigent Paul Jansen al zo lang binnen gemeenkoer is, al 24 jaar. Ja, zo lang zingen de meesten het niet goed, hè? Oh, dat was ook schoon aan het kerstconcert, hè? Oh, die Beeselse artiesten. Ja, en de zanger ook van de Revue, die knappe kerel. Wat dacht je dan van die creatief, die hobby- en kunstmerk? Die was ook al voor het 24ste jaar. Ja, al zo lang, 24 jaar. Nou, werd dat niet gehoord voor Beesel? Ik heb gehuurd dat ze het de volgende keer willen organiseren in de evenementenmanege op Revue. Wat, op de Revue? Ja, die van de Revue wil allemaal die schoenlingen van Beesel hebben. Maar de mensen, wie bedoel ze dat? Ja, zo ooit is het. Die beachparty. Ik weet volgend jaar ook dat het griet gaat door de tragiek. Ja. Nee, dames, dat ken ik niet woord, want ik ben een rasechtjes waar, want zie. Ik weet toevallig nog dat de drakerie bij Beesel huurt. Maar ooit begonnen vernomen dat die beachparty dat die naar Bustring gaat. Naar partycentrum de Lysius. Wat? Oh, dit bedoelt natuurlijk de weer slaapoeren van Terensen. Ja, dan kunnen ze toch geen beachparty haaien door. Ja, alleen die niet kweekhal, hè, daar hangen duizenden ledlampen. Jongens, en die veel te groot voor de Rick Verstappen DJ Boekie. En die moest dan weer in de tent. En dan moet je dan eens, hier op die markt, hè, werd hij toch verschrikkelijk veel evenementen georganiseerd. Oh, ze is altijd druk. De ene is zo schoon als de andere in Beesel, hè? Ja. Ook genoeg die smaakmeerders in de rol geweest. Oh ja, dat was zo fijn. Een kioskje inpakken, een witte rood winkje pakken en dan weer een goed verzoen en een lekkere geruite paling. Nee, dat was een krant, want de gegeten worden. Dan kost een lekkere pomburger of een geitenworst, joh. Een geitenworst. Bets. Dat moet een gegeten burger zijn en een bok worst. Maar ik heb het niet thuis, ik kan het weten. Ja, die was helemaal lekker, die worst. Maar het was toch wel druk, hè, op die terrasje. We moesten er op de wegen staan kijken, toen er een stukje vrij kwam. En toen kosten we erop zo druk waren. Oh joh, wat heb ze gelegen, want ik heb nog de friet gans achteraan die het posthoes op het terras moeten brengen. Ja, die mensen die binnen me wachten, hè. Ja, als zo'n mensen zo druk is, hè, dan moet ze die misschien zo'n nummertrekautomaat hebben schaffen. Zie dat Mario met een zweet omreden. Dames. Door al die evenementen wat hier in Beesel georganiseerd werden op die markt, hè. Nog had RTV Beesel, UC Radio, hè, die hebben er toch geweldige opnames van kunnen maken, hè.